Mij lijkt het heel interessant om te onderzoeken wie het van de onderwereld, want het is echt de taal van de onderwereld, wie dat ook in de bovenwereld terecht is gekomen. Ik zal eens even wat smoezen, kent ze dat? En is het een beetje een smispelen variant? Voetelen, dat is vals spelen. Strietse staat voor stelen. Maaien zeg je als het regent en kielef betekent hond. Bas Vissers heeft een leesplankje gemaakt met Bargoense woorden die nog steeds worden gebruikt in het Venlo's dialect. En dat zie je dus niet alleen in het Venlo's, dat zie je ook in andere dialecten. Maar aan de andere kant zie je het ook in andere dialecten totaal niet. In het Sittard en in het Geleens zien bij de geen Bargoense woord te vinden. Bas stort zich op de geheimtaal van vroeger, want dat was het Bargoens. De codetaal kende vele lokale varianten, tot in Amsterdam toe. Het woord mayeme, het mayum. En mayum, dat komt van het Hebreeuwse woord mai. En mai betekent water. Nou, mayeme betekent regenen. De mayum betekent de Maas. Maar ook in Amsterdam, waar ook een hele grote Joodse gemeenschap was. Dat betekent mayeme ook even plassen. Ik gewoon even mayeme. Ik heb gemayem in de gracht, kunt ze door zeggen. Op in Amsterdam staan natuurlijk. En dat betekent dus inderdaad, ik gewoon even pissen in de gracht. Of ik heb gepist in de gracht. Wat is een meisje in het straattaal? Jimmy. Weet je wat 100 euro is? 100 doekoe? Barkie is dat. Heb je wel eens gehoord? Ja, sorry. Gebruik je zelf als straattaal verder? Nee, bijna niet. Weet jij wat een hond is in straattaal? Een dagoe. De link naar straattaal is snel gelegd. Toch is dat volgens Bas Vissers niet hetzelfde als Bargoens. Stroottaal is niet per se een geheime taal. Aan de andere kant, je moest natuurlijk wel weten wat het betekent. Dus je moest ook wel in een bepaald circuit zitten. Maar het is niet per se bedoeld als geheimtaal. En dat was dit absoluut zeer zeker. Hij is gefascineerd door alles wat met taal en dialect heeft te maken. En dat is maar goed ook. Zijn promotieonderzoek naar het Bargoens aan de Universiteit in Tilburg kan enkele jaren duren.